participatie vinden wij heel belangrijk bij ons op school. Het gaat tenslotte om de leerling. We willen heel graag jouw input horen en weten. Jouw stem doet ertoe. Daarom hebben wij op school allerlei commissies georganiseerd, waarin je kunt plaatsnemen als je hier bij ons op school gaat komen. En denk dan aan het aannemen van nieuwe docenten waarin je een stem kunt hebben, als het organiseren van een Paarse Vrijdag, het organiseren van een sporttoernooi en ook meedenken over onderwijsontwikkeling. We vinden het belangrijk om dat samen met jou te gaan doen. Dus de docenten, de schoolleidingen en de leerlingen samen. Wij van de Leerlingenraad vertegenwoordigen de leerlingen hier op school. De Leerlingenraad is heel erg belangrijk op deze school omdat we opkomen voor de rechten van de leerlingen en hun stemmen zijn. Waarom wij bij de Leerlingenraad zitten is omdat we merkten dat we tegen een aantal dingen aanliepen, niet helemaal fijn vonden. En daarom zijn we bij de Leerlingenraad gegaan, zodat we in plaats van dat we naar onze vriendinnen gaan, lossen we het op met de Leerlingenraad. De Leerlingenraad gebruiken we ook natuurlijk voor om het perspectief van de leerlingen te kunnen bekijken en niet alleen maar uit die van de docenten. Dingen die we geregeld hebben hier op school zijn bijvoorbeeld materialen, dingen waarvan we tekort vinden of niet helemaal goed zijn, die geven we aan. Het leerlingstatuut als soort van de regels voor de leerling hier op school, die kunnen we aanvullen. En ook RISC, dat is een andere commissie hier op school, die hebben we ook opgericht. Wij van de RISC vinden het belangrijk dat leerlingen kunnen meebeslissen over wie er bij ons op school docent wordt. RISC staat voor Rietveld in Sollicitatiecommissie. En we zijn een aantal leerlingen die bij sollicitatiegesprekken zijn om mee te beslissen over wie er hier docent wordt en wie niet. Wij van de sportcommissie zijn een groep leerlingen die helpen met het organiseren van extra sportactiviteiten hier op en rondom school. Een aantal dingen die we doen is bijvoorbeeld het ondersteunen van de gymdocenten tijdens sportdagen van de onderbouw, het helpen op de open dag en het zelf organiseren van sporttoernooitjes voor de onder- en bovenbouw, soms zelfs met docenten. Wij van de GSA zorgen voor een veilige en leuke leeromgeving voor iedereen. Dus ook de mensen die lid zijn van de LHBTQ community. De GSA staat voor de Gender Sexuality Alliance. En wij zorgen ervoor dat iedereen zich comfortabel voelt op onze school, ongeacht hun gender of seksualiteit. Wij zitten in de GSA omdat we het dus heel belangrijk vinden dat iedereen zich hier fijn voelt. En zorgen dat niemand wordt gepest vanwege hun gender of seksualiteit. Challenge Jezelf is een organisatie binnen onze school die ons projecten biedt. Het gaat over allemaal verschillende onderwerpen. Technisch, reizen, alles wat je zelf maar kan verzinnen. Ook kan je zelf dan je eigen project indienen en zo je eigen project starten. Dit hebben wij dus ook gedaan. Wij hebben met een groep mensen hebben wij een project gestart, genaamd Exchange. En daarmee wilden we een uitwisseling organiseren naar een Engelstalig land. Om als doel natuurlijk de cultuur daar te leren kennen en te zien hoe het er op andere scholen in het buitenland aan toe gaat. Ook keken we of we misschien door daar inspiratie op te doen, misschien hier scholen zouden kunnen verbeteren. We doen het namelijk voor jullie, dus het is heel belangrijk ook om het samen met jullie te gaan doen en samen met jullie vorm te geven.